ben Wessel. Wij zijn Lisanne, Daniella en Paul. en we komen uit Lier. We doen de groeten aan Frans Bauer en aan oma Tuin. En ik doe de groeten aan Frans Bauer. En aan mijn moeder en mijn vader en onze familie. Ik ben Barry. En En ik doe de groeten aan mijn vrienden. Ik ben Paul Maui. En ik wilde graag de groeten doen aan mijn oma. Ik wil graag de groeten doen aan mijn hele familie. Met name mijn vader, mijn moeder en mijn zusje. Van Partij van Maui. Ik doe de groeten aan papa. Ik ben Koen Manschot, ik kom uit Huijen-Boeikop en ik doe de groeten aan mijn vader, mijn tante, mijn oom, mijn opa, mijn oma en al die auto's thuis.